weet dat het niet gebruikelijk is om aan het begin van een Q&A-video juist een vraag aan de kijker te stellen. Maar Gert en ik hebben jullie hulp hard nodig. Met de autovideo's van de ANWB zijn we genomineerd voor de televisierster Beste Online Videoserie. Dat wist je wellicht al. En we hebben je al eerder gevraagd om ons te steunen. Maar als je nu op ons stemt, dan komen we ook terecht op het plusje. En doen we in de finale mee tijdens het Gouden Televisiering Gala in oktober van dit jaar. Dus alsjeblieft, steun ons, breng die stem uit. Je vindt de link bovenaan de reacties onder deze video. En wie weet wat er dan gebeurt. Wat heb jij nou meegenomen? Buma. Ja, we hadden kijkers natuurlijk opgeroepen om allerlei vragen te stellen over ons, over ANWB, over testauto's, noem het allemaal maar op. Hoogste tijd dus om een keertje die vragen goed te beantwoorden in een video. Want toen dacht ik, wat is er nou leuker dan die zuinige Buma is te parkeren in een hele dikke, vette Amerikaan. Is dat leuk? Ja, ik vind dit wel heel erg mooi. Ja. Maar heb je dat nou speciaal voor mij gedaan? Ja, jongen, zo ben ik. Ik heb het ook een beetje voor mezelf gedaan, hoor. Je denkt nog niet dat ik voor mijn plezier in zo'n verstandige EV ga zitten. Hè? Trouwens, dat is helemaal geen groen. Dit is groen. Ik wist wel dat er een Bronco aan zat te komen, maar ik dacht dat die officieel nog niet in Nederland verkrijgbaar was. Nee, dat klopt. Dat is ook zo. Deze staat ook op groene platen. Dus we moeten ook een beetje in de buurt blijven van het filiaal van Ford waar ik deze auto heb mogen lenen. Oh ja, dus geen O.J. Simpson'tje doen, zeg maar. Want dat is toch vooral waar wij Nederlanders de Bronco van kennen. Ja, dat is waar. Hè? Dat was ergens in de jaren 90 of zo. Hè? Was, die O.J. Simpson die was toen 1,5 uur live op televisie in een achtervolging. Helikopters erboven en alles. Dat is trouwens wel, ik bedoel, als je nou reclame wil krijgen voor je auto, was dat wel de manier. Ja, ja toch? Denk je dat hij het daarom gedaan heeft? Ja. Nou ja, dat weet ik niet. Ja, maar weet... als al die mensen nou op ons zouden stemmen... Dat wou ik zeggen, 95 miljoen mensen, jongen, hebben ernaar gekeken. Niet normaal. Maar goed, het is nu dus voor het eerst dat hij ook in Nederland straks verkrijgbaar zal worden. Ja, het is wel weer een wat Europese versie, hè. Want er zijn in Amerika 3 motorvarianten, hier maar 1. Sowieso... Is er ook nog een driedeursversie van de Bronco in Amerika verkrijgbaar? Die vind ik persoonlijk net even wat gaver. Maar laat ik niet mopperen, want ik heb wel gewoon een 2,7 liter V6 met 2 turbo's onder de kap. Kijk, zie je, hij begint los te komen. Hij heeft het al, nu al niet meer over elektrische autootjes. Heel goed. Nou, je hebt eigenlijk gelijk de sfeer neergezet, Buma. Je bent zo lekker, zit je in je rol. Ik ga jou gelijk de eerste vraag stellen die ons is gestuurd door De Bos 3084. Wat een goede naam, jongen. Goeie naam. Hoeveel autotesten doen jullie per jaar? Ja, wat doen we er per jaar? Nou ja, we doen wekelijks grofweg een video, dus dat zijn er al 50. Maar los van die video's schrijven we ook. Die artikelen, die kan je gewoon bij ons op de website lezen. Ik durf niet goed een getal te noemen, maar jij maakt ze en ik maak ze. Ja. En dat doen we eigenlijk naast het filmen. Dus laten we conservatief zijn en zeggen dat we 80 autotests per jaar doen. Ja, dat klopt wel. Ja. Oké. Okay. Mark Ruitenbeek, die gaat een hele andere kant op, ook leuk. Die vraagt namelijk, ik denk dat hij dat aan jou gaat vragen. Waar scoren jullie je kleding zoal? Ja, Buma, waar haal je eigenlijk die kleding voor jou vandaan? Nou ja. Dat zou ik wel willen weten. We vertellen je niks nieuws als we aangeven dat de ANWB ook kleding verkoopt. We hebben een eigen kledingmerk, Human Nature. Dus als ik voor de camera verschijn... dan ben ik volledig in kleding die ook in de ANWB-winkels verkrijgbaar is. Ik ook. Nou, aan de bovenkant dan. Want jij draagt eigenlijk altijd je eigen spijkerbroeken. En al die armbandjes en horloges die jij hebt, die zijn ook niet bij de winkel. Ja, dat zouden ze dus in de winkel moeten verkopen. Dat gaat als een jekko. En ook mijn schoenen. Ik heb af en toe ANWB-schoenen aan, af en toe mijn eigen schoenen. ik hoop dat daarmee je vraag is beantwoord, Mark. Oh, dit is wel een hele leuke vraag. Van Truus de Mier. Met hoeveel mensen maken jullie je video's? Nou ja, dat zijn in ieder geval wij twee, hè? Ja. Jullie willen denk ik weten hoeveel mensen er achter de schermen meedoen aan dit. Ik kan me voorstellen dat je denkt, enorme productie, regisseurs, producers. Incidenteel is dat grips, ook het geval. Dan werken we met een extern productiebedrijf. Ja. Maar veruit de meeste video's maken we met 5 trouwe cameramannen. En die mogen best wel dus met naam genoemd. Dat zijn Arno Lingerak, Maarten Stolp. Mark van Bergstra. Ja, Mark van Binsbergen. Er was er nog een. Dit is 4, hè? Zijn naam ligt hier. Het is heel vervelend. Ik weet gewoon niet. Hem? Oh, ja. Erik van Vuren.
Erik van Vieren, dames en heren. Dankjewel. Nee, en ja, en hoe, dat zullen we dan ook maar gelijk even vertellen. Hoe werkt dat dan? Nou, wij testen samen auto's en maken op basis daarvan een script. Ja, dus wij bedenken zelf wat we gaan zeggen. Dat spreken we met de cameraman door. Die zegt dan van dit kan wel of dit kan niet. Die gaat dan met zijn camera's aan de slag. En dan zijn we meestal met het maken van de opnames een dag bezig. En dan moet het nog gemonteerd worden. Dat is even heel grof hoe het in elkaar zit. Ja, en dat doen Erik, Jasper, Arno, Maarten en Maarten. Erik, ja. Nee, die grap werkt maar één keer. Is er een auto die jullie graag hadden willen testen, maar wat niet is gelukt? Nou... Weet jij wat, Joe? Ja. Volgens mij was dat vorig jaar. Toen kwam de nieuwe Volkswagen Multivan uit. Dat is natuurlijk een busje met een rijke historie. Ja. Ik denk dat is misschien wel leuk als ik die dan vergelijk met een ander busje met een rijke historie. Ja, dat vertelt dan me dus gewoon niet. Dit is nieuw voor mij. De UAZ Bukanka. Dat is een Russisch busje. Ja. En dat was ongeveer februari 2022 was het, geloof ik. Na corona. Na corona, maar vlak voor de inval van Rusland in de Oekraïne. Ah, dus die auto's heb ik afgebeld. Is er nooit gekomen. En dat heb je me ook gewoon daar maar helemaal niet verteld. Nee, zo is hij. Steunzool. Hè? Vraagt. Nee, die vraagt. Je hoort vaak dat vroeger alles beter was. Geldt dat wat jullie betreft ook voor personenauto's? Dat vind ik een hele leuke vraag. Ja, wel wat het zicht rondom aangaat natuurlijk. Zicht rondom, zeker. Kofferbakruimtes, moet ik zeggen. We hebben een tijd geleden een test gedaan met een Peugeot. En toen hadden we zo'n oude, wat was het, een 604 of zo erbij, of 406. Station wagon. Ja. Was van de meneer van de persdienst. Mochten van de ADB persdienst, mochten we de auto lenen. Daar gingen toen... Dat was ook de video waarin jij ging fietsen, toch? Dat jij zowaar... Een sportieve activiteit ondernemen. Ja, klopt. Ja. In de moderne Peugeot hadden we een fiets gelegd. En toen gingen we daar ook nog kijken hoeveel verhuisdozen erin konden. En in die oude gingen volgens mij 6 of 7 meer dozen. Dus dat was echt een significant verschil. Dus in dat opzicht was vroeger inderdaad alles soort van beter. Maar, weet je, kijk, dat we nu wat meer zicht minder rondom hebben. Dat heeft als voordeel dat dit allemaal een stukje steviger is geworden. Dus qua veiligheid zijn we er natuurlijk gigantisch op vooruit gegaan. Hè? Ja, ook qua efficiëntie. Brandstofverbruik, et cetera. Comfort. Al deze camera's die draaien gewoon op stroompunten in de auto zelf. Ja. Het is ook allemaal wat stiller geworden. EV's zelfs zijn ook heden ten dagen best wel goed. Als je het vergelijkt dan met wat korter geleden, met 10 jaar toch geleden. Toch wel. Nee, ik ben hier mijn vak aan het uitoefenen. Oh ja, is dat het? Dus je vraag beantwoordende, nee. Vroeger was alles wel leuker en mooier, maar niet beter. Deze is voor jou, Bima. Memi Selfandi 7675, die vraagt... Hij vraagt eigenlijk een bekende weg. Hoe lang is Frank eigenlijk? Ik heb hem dit nog nooit horen zeggen. Jongen. Next! Zal ik vertellen hoe lang ik ben? Oh, dat is nog nooit verteld. Ja. Nou, als ik rechtop sta, wat ik nooit doe, dan ben ik 1,80 meter. Maar ik heb altijd last van mijn onderrug. Dus ik denk dat ik op KMA 1,79, 1,78 ben en aan het einde van de dag 1,75. Je knielt altijd een paar kilometer. Ja, precies. Witte handschoentjes. Die vraagt, waar komen die stoelen uit jullie video's vandaan? Ik wil ze kopen. Oh, hè? Dat vind ik een leuke. Volgens mij heb ik wel eens gezegd, toen we vorig jaar het 5-jarig jubileum van de stoelenvideoreeks vierden. Ja. Die stoelen, dat zijn mijn oude eetkamerstoelen uit mijn eerste eigen flatje. Nee, je zei toen, uit mijn vrijgezellenflat. Ja, dat klopt. Uit mijn vrijgezellenflat. Precies, daar zijn die stoelen van. We hebben er al 2 van opgebruikt. Ja. Die zijn naar het grof vuil gegaan. Ja, die konden echt niet meer. Ik moet eerlijk zeggen dat de stoeltjes, zoals we ze nu gebruiken, ook wel hun beste tijd hebben gehad. Dus mocht je een suggestie hebben waar wij... in de toekomst op kunnen gaan zitten, laat het gerust weten. Je zegt het verkeerd. Noem een prijs voor deze oude stoeltjes. Ja, als het goed is, dan komen we er vast wel uit. Nou, het toeval wil dat ik laatst eens heb opgezocht of ik eventueel nog zulke stoeltjes kon bijkopen. Ja. Want ze komen bij een groot Zweeds warenhuis vandaan. Oh, maar het zijn zogenaamde tonetstoelen. Ja. Die hebben toch nu een soort van klassieker status bereikt. Serieus? Dus je moet nog aardig, de ADB moet aardig in de papieren, zeg maar, om 2 nieuwe stoeltjes aan te kunnen schaffen. Tonet. Thuus, met een H. Die vraagt, wat vinden jullie zelf de leukste video die jullie tot nog toe hebben gemaakt? Jeetje. Weet je, Thuus, wij hebben een ontzettend leuk vak. En eigenlijk zijn alle video's die we maken, vind ik heel erg leuk om te maken. Dat vooropgesteld.
Zelfs als we, want we doen ook video's die niet over auto's gaan. Hè? We hebben op een fiets gezeten op Vlieland en op een tandem in Limburg. We hebben parkeergarages getest. Ja, fietshelmen hebben we nog gedaan. Kortom, we doen ook wel eens wat off-topic, om het zo maar te zeggen. En ook die video's vond ik heel erg leuk om te maken. Wat ik heel erg leuk vond, was de video die we nog niet zo lang hebben geleden gemaakt naar Schotland. Dat was een tweeluik. Oh man. Reisvideo's zijn sowieso leuk, hè? Ja, dat snap ik dat jij dat trouwens leuk vindt. Want ik kwam overal stevast te laat, omdat ik... Een elektrische auto. Met een mindere elektrische auto op reis was. ik heb er ondertussen ook even over na kunnen denken. Ik vind toch wel een van de leukste video's die we hebben gemaakt, onze onderhandeltipsvideo. Oh ja, dit was de illustere top. Bank Fruma. Ja, met je snor. Met mijn snor, in de koffie. Geniaal. Ik vind het echt leuk, mensen hebben heel veel vragen gesteld. Mitchell Vlieland en Ray Mobiel en Daan van Doorn 8962, die hadden allemaal dezelfde vraag, en dat is ook een hele leuke. Wat zijn jullie droomauto's en waarom? Als echte autoliefhebber staat erbij. Dat is alweer zo'n vraag. Dus kom niet met zo'n EV aan. Dat is alweer zo'n vraag waar je enorm over na moet denken. Zijn droomauto's wil je helemaal niet horen. Want die zijn allemaal echt spuuglelijk. Dus brand maar los, Buma. Nou, spuuglelijk, hallo. Ik denk dan toch meteen aan de laatste Ford Scorpio en dan de facelift, dus de kikkerneus. Moet ik die vind ik echt super gaaf. Ja. De eerste generatie Prius, de SsangYong Rodius. De SsangYong. Ja, dat zijn auto's. Serieus? Dat zijn gewoon, ja, die maken wat los. Ik vind dat gaaf. Die maken wat los, ja. Hebben we nog meer van die ellende? Of... Nou, dit is het eerste wat me te binnen schiet. Jongen, jongen. Ja, ik vind het heel moeilijk. Op wat al heel lang, maar dat weten jullie denk ik wel, de vaste kijker weet dat. Wat bij mij bovenaan staat is een Range Rover. Alleen de vraag is een beetje welke. De voorlaatste zou ik nu denk ik zeggen. Die allernieuwste hoeft voor mij niet direct. Want ietsje minder mooi. Kijk, laat ik het anders zeggen. Frank en ik doen heel vaak het spelletje Droomgarage. Dat is een heel leuk spelletje. Kan ik jullie allemaal aanraden. Gaat als volgt. Je mag een droomgarage samenstellen. Geld speelt geen enkele rol. Daar mogen maximaal 5 auto's in. Maar met die 5 auto's moet je de rest van je leven doen. En je mag van een merk maar 1 auto. Dus je mag niet 5 Ferraris inzetten. Het mag maar eentje zijn. En als je slim bent, kijk je een beetje ook naar praktisch gebruik. Hè? Want je kan niet je hele leven doen met 5 sportwagens waar niemand in past en waar je oma niet mee kan nemen. Vandaar de SsangYong Rodius. Heb je gezien hoe groot dat ding is? Heb je gezien hoe lelijk die is? En waar ga je dat ding onderhouden trouwens? Maar goed, kijk, en dan denk je, ah, easy. Kom ik zo op 5. Ja, is waar. En dan lig je s'avonds in bed en denk je, nee, eigenlijk moet die erin. Maar dan moet er ook eentje uit. Welke ga ik eruit halen? En dan begint de ellende. Die ellende loopt bij ons nu een jaartje of 10. Ik heb bijvoorbeeld, ik wil heel graag een Maserati raceauto uit de jaren 50, die de Mille Miglia heeft gereden, maar welke? En oh man. Dus, nou ja, doe je voordeel mee. Dit is een hele, en trouwens, wat je ook kan doen, schrijf even in de comments onder deze video wat dan jouw droomgarage is. Ik ben heel benieuwd waar jullie mee komen. Ja, maar slaap er dus eerst een nachtje over, want het is niet makkelijk. Ja, en als je de Rodius ertussen hebt zitten, dan haal je comment weg. Nee, dan deel ik een duimpje uit. Dat is een geintje. Adlib 020. Die vraagt, doen jullie alleen dubbeltests of vergelijken jullie ook wel eens meer dan 2 auto's? Nou, ik denk dat Adlib 020 nog niet zo lang naar onze video's kijkt. Je zou je kunnen abonneren, dan kan je heel veel, nou je kan sowieso alles terugzien, maar dan mis je ook nooit meer wat. Want we doen inderdaad heel veel dubbeltests, dat is waar. Maar er komt binnenkort een enorme segmenttest aan. Ja. Met 9 elektrische crossovers. Die we helemaal binnenstebuiten keren. Dat doen we op de testbaan van de Rijksdienst voor het Wegverkeer. Want dat kan je niet op de openbare weg doen. Dus dat pakken we groots aan. Komt ook volgens mij in de digitale kampioen staan. En in bijlagen in de kampioen. Ja, tegen de tijd dat die uitkomt kun je hem niet missen. Nee, dus doe je je voordeel mee. Dus ja, zeker, wij doen meer dan alleen maar dubbeltests. Gerjan Car Cleaning, die vraagt aan mij. Even een vraag voor Geert Wisse. Welke Alfa Romeo's heb je allemaal gehad? Heb je even? Jeetje mina. Even kijken. Ik heb een 75 gehad. Ik heb een 164 gehad. Ja, die was niet helemaal van mij. Maar goed, wel heel veel in gereden. En wel ook, ja, was eigenlijk gewoon mijn auto. Van wie was die? Ja, dat klinkt heel ingewikkeld. Ja, ga ik nu niet over uitweiden. Dan heb ik gehad een 155, een zwarte. Dan de diesel. Die was de tweede generatie. Dat was met zo'n JTD-motor en die had die uitgeklopte wielschermen en die had ik verlaagd. Jongen, dat was een ding, jongen. Dat is echt een vette car. Maar goed, dan heb ik gehad 4 keer een 156, waaronder eentje die
waarmee ik in een ongeluk terecht ben gekomen waar ik niks aan kon doen. En toen was ik zo blij dat die auto klaarblijkelijk zo veilig was geconstrueerd dat ik er nog uit kon stappen. Een station wagon heb ik toen ook nog gehad. Ik heb een 33 gehad. En ik heb natuurlijk 15 jaar lang een hele mooie Spider gehad. De Kodak, nee, niet de Kodak Tronka, de Aerodynamica, dus het derde model. Ik heb niet geteld, dat zal jij wel gedaan hebben, Gerjan, maar dat zijn mijn Alfa's geweest. Dus een hele hoop Italiaanse rommel, Risse. Buma. Italiaanse rommel. Dat zegt hij ook, dat heeft hij wel. Ik had een keer een video over tweedehands auto's, hè? Toen riep je dat ook bij een Fiat Bravo, geloof ik. Maar zou jij de kijker willen vertellen wat voor auto jij hebt? Een Ford Fiesta. Nee, die andere. Die andere, die jij gebruikt nu om te pendelen naar importeurs en zo. En, oh, die. Ja, ja. Die, ja. Ja, een Fiat Panda, beste kijker. Een Fiat Panda. Hallo, hoe je Italiaans wilt hebben. En dan moet ik wel zeggen, dat is wel een beetje rommel. Panda. Een vraag die daarvan in het verlengde ligt, Buma, die komt van Poppies. De vraag is, welke auto's of auto bezitten jullie zelf en waarom hebben jullie voor die auto's gekozen? Nou, jij zei dus al, je hebt een Fiesta en een Panda. Ja, die Fiesta is een private lease auto, daar rijdt mijn vrouw hoofdzakelijk mee. En ja, de Panda heb ik gekocht als pendelauto. Dat is een auto uit 2006. Ik ben de derde eigenaar. Voetganger. Ja, dat zie ik toch. Ja, jij kan niet multitasken. Sorry. Je had vroeger een serie, hè? Een televisieserie. Die keek ik als kind met mijn ouders mee. Dat was Keeping Up Appearances. Dat was een ouder echtpaar. En dan was het altijd, mind the pedestrian, Richard. Dat is een beetje waar ik nu aan moet denken. Dat zijn ze dan al kilometers van tevoren. Maar goed, ik heb dus een pandaatje gekocht. Ik ben de derde eigenaar. Ik heb hem gekocht van een meisje die hem als eerste autootje had. Dus die auto is met papa uitgezocht, bij de garage. Boekje erbij, alles erop en eraan. 80.000 kilometer. Ja, dat is wel dus een mooie, kan ik nog wel even mee voor. Nou, dat is wel een finding geweest. Ik vind het een erg mooi autootje. Want ik zei net al flauw dat het allemaal rommel is. Maar je hebt echt een mooi exemplaar weten te vinden. Ja. Hij is misschien her en der een beetje verschoten. Ja. Voor de rest mag hij er wezen. Nou ja, wat heb ik? Ja, ik kies auto's vooral op prijs. En ik beweeg mij aan de onderkant van de markt. En dan druk ik me zachtjes uit. Dus ik wissel nog alles van auto. Wel af en toe ook nog wel eens iemand tegen me aanrijden. Ik heb zelfs een keer gehad, ik heb een Mazda 6 gehad. Die stond stil in een parkeervak. Ik was in de verste verte niet in de buurt. Ik was volgens mij in een ander land zelfs. En de importeur waar die auto stond geparkeerd, die belt mij en zegt, zeg, jij hebt toch een Mazda 6? Ik zeg, ja, die is een beetje stuk. En toen stuurden ze mij een foto, hier is die foto. Ja, er was een vrachtwagen achterin gereden. Dat soort dingen heb ik altijd. Dus ik moet die Alfa, was ik heel blij mee, die 156. Ja. Slechts een van de vele anekdotes die Gertje kan vertellen over zijn schadeverleden. Precies. Nou, verder maar heel gek, ik kan er zelf nooit wat aan doen. Nee. Ik heb Range Rovers gehad, ik heb Jaguars gehad. En wat rijd ik nu? Ik rijd nu in een Volvo V50 met, jawel, een deuk links achterin. Want wat gebeurt er in een file? Ik werd samen in een rijstrook en ik zit in de dode hoek van de vrachtwagen. En die vrachtwagen rijdt tegen me aan. Het is echt, ik kan er ook niks aan doen. Het is een wonder dat het met al die testauto's toch goed gaat. Ik heb een Espace gehad. Dat was wel grappig. De vraag was niet wat je had. De vraag is wat je hebt. Dan hebben we nog een Golf cabrio. Oh, maar die is van mijn vrouw, die is helemaal heel. Oké, nou even een minder persoonlijke en meer ABB gerichte vraag. En een hele goede vraag. Denken jullie dat waterstof überhaupt nog kans maakt voor gewone personenwagens? Dat vraagt Kerel Mohan 568. Of is de batterij EV gewoon in alle opzichten beter? En dat alleen voor heavy-duty voertuigen waterstof daadwerkelijk een optie is. En de tweede vraag is dan, wanneer denken jullie dat solid-state accu's echt in massaproductie voor EV's komen? En zijn dan alle nadelen van een EV weg? Nou, om met die laatste vraag te beginnen. Hè, Toyota heeft onlangs in de publiciteit gebracht dat hun solid-state batterij klaar is voor productie. Ja, maar dus dat is ergens in de komende 5 jaar zouden we dus, dat is een nieuw type batterij die minder ruimte inneemt. Ja. En evenveel, of zo mogelijk nog meer range biedt, die zouden we dus in ieder geval bij Toyota terug moeten gaan zien in de auto's die zij in de showroom parkeren. En ja, die waterstofvraag, ja, dat is een hele goede vraag. Hadden we maar het antwoord. Nou, ik denk dat het bij personenauto's toch een kleine rol gaat spelen. Er zijn nu al waterstofauto's te kopen, hè? De Toyota Mirai onder meer en Hyundai heeft de FX35, heet die, geloof ik, hè? Ja, zo heette die vroeger, wissen. Hallo, hoe de Nexo. Oh ja. De Nixo. Wij hebben dit ook even gecheckt bij de experts van de ANWB. En die zeiden, ja, het is niet uitgesloten wanneer we het landelijke elektriciteitsnetwerk niet op tijd geschikt krijgen voor de grote behoeften. Dan blijft waterstof een optie.
Nou, het is natuurlijk wel een hele onderneming, hè, om elke straat in Nederland van laadpalen te gaan voorzien. En je moet er ook niet aan denken dat iedereen dan om 5 uur thuis komt en tegelijkertijd klik. Ja, en dan zou het dus best wel eens kunnen zijn dat je NN krijgt, hè, dat waterstof een hele mooie toevoeging wordt. Deze is Frank. Vind je de huidige auto van het jaar een terechte winnaar? En welk model tip je voor de verkiezing van volgend jaar? Want voor wie het niet weet, Frank is jurylid, Nederlands jurylid voor de Europese Auto van het Jaar verkiezing. Er zijn nog 2 andere Nederlands juryleden. Die zitten bij de Telegraaf en Autovisie. En Frank is dat namens de ANWB. Dus jij hebt ook je stem uitgebracht op de vorige auto van het jaar. Wat was dat? De vorige auto van het jaar? De huidige? De huidige is de Jeep Avenger. Ja, maar sommige mensen weten dat niet. Ik denk dat iedereen dat weet omdat jij je stem hebt uitgebracht. Ja, zo is het niet, Buba. Ik heb op de vorige ook al gestemd. Ja, dat was de eerste keer dat ik stemde. Dat was die Kia EV6. Ja, nee, maar goed, dus die Jeep. En vind je dat een terechte winnaar? Ja, ik denk ik wel begrijp waarom dat wordt gevraagd. Want die jury bestaat natuurlijk niet alleen uit 3 Nederlandse juryleden. Die bestaat uit, ik geloof, iets van 23 verschillende nationaliteiten. In totaal zijn we met meer dan 60 autojournalisten. Ja. Dan kan het zijn dat de auto die jij vindt dat de titel verdient, dat die nou net niet wint. Ja. Maar in het geval van de Avenger had ik die auto ook op 1 staan. Want het is niet alleen een praktische elektrische auto, maar het is voor het eerst ook een soort van betaalbare. Want hij begint, de prijslijst van dat ding, onder de 40 mil. Hm. En wat denk je dat de volgende auto van het jaar gaat worden? Nou, ik denk dat de Volvo EX30 dan wel eens hele hoge ogen kan gooien. Want ik weet niet of je hebt meegemaakt wat dat allemaal losmaakt. Iedereen lijkt EX30 gek, nu al. En dan komt pas volgend jaar op de markt. Maar daarmee geef je dus eigenlijk ook aan in je antwoord dat elektrische auto's, nou ja, dat de toekomst wordt. En, nou ja, maar hoe bereikbaar zijn die dan? Ja, ik denk dat dat inderdaad onvermijdelijk is. Als je ziet hoeveel investeringen er nu in worden gedaan, los van de infrastructuur, maar ook door de fabrikanten zelf. Ja, goed, de energietransitie is 1 ding. Waar ik ook altijd op let als ik stem, is dat het een praktische auto is. Ja. En betaalbaarheid vind ik zelf ook heel belangrijk. Want daar valt nog wel wat te winnen dan. Hè? Zeker, want nu vinden we een betaalbare EV toch alweer een auto van bijna 40.000 euro. Ja, en dat heeft lang niet iedereen, mezelf inclus, op het nachtkastje liggen. Ja, ja. Felix van Winkel 9790, die stelt een vraag die denk ik bij meer mensen leeft. Wanneer gaat de overheid iets doen aan de begrenzing van die belachelijke vermogens van elektrische auto's? Zegt hij dat, belachelijk? Ja. Nou, ik kan me voorstellen dat er wel mensen zijn die er zo over denken. Ja, het is vooral dat die auto's keihard optrekken en dat je hoort ze niet aankomen. Die combinatie is natuurlijk heel naar. Nou ja, als je erover nadenkt, dan heb je opeens huistuin- en keukenauto's, als we ze even zo mogen noemen, met het vermogen van Porsches en Ferraris. Want daar komt het wel op neer. Ja. Vaak nog meer zelfs. Ja, je moet wel je beseffen dat je dat gewicht onder je rechtervoet hebt. Ja. Maar of vind jij dat daar overheidsingrepen voor nodig is? Volgens mij bij de ANWB bestaan er geen plannen om daar iets van te vinden. Nee, ik denk dat je beter in rijonderricht iets kan doen. Dat je mensen moet gaan leren rijden met een elektrische auto. Want dat is toch wel iets anders dan met een benzineauto. En dat moet dus in de rijlessen zijn opgesloten. Nou, ik vermoed dat dat automatisch gaat. Mijn dochters zijn nu 6 en 1. Die gaan niet leren rijden in een brandstofauto. Nee. Vinden jullie het terecht dat de diesel in het verdomhoekje zit? Vraagt Jariski 147. Ja en nee, denk ik, hè. De krachtbron zelf kan er niet zo heel veel aan doen. Nee, en die is met een partij efficiënt. Ja, en zeker de moderne motoren. En best wel schoon en superzuinig. En ja. Maar de fabrikanten mogen zich dit zelf aanrekenen. Door te sjoemelen met die testresultaten. Ja, dat was begin van het einde. Is er gewoon een soort onherstelbare reputatieschade opgetreden voor die krachtbron. Ja. Dat is droef, maar ja, inmiddels gaat de wereld gewoon verder. En zonder dieselauto's. Klopt. Wouter Prins 4759 en Bammetje 222. Bammetje 222. Bammetje 222. Die vragen van welke autoaankoop die je ooit hebt gedaan, heb je de meeste spijt gehad en waarom? Nou, Bammetje en Wouter Prins. Ik heb in mijn studententijd ooit een Renault 4 gehad. En die heb ik zeggen en schrijven 2 dagen gehad. Want op de 2e dag brak er iets in die versnellingsbak. Een of andere asje, dingetje, weet ik niet. En toen stond ik mega muur van, ik kon geen kant meer op. Echt wissen, deze vraag wordt jou gesteld en jij begint over een auto uit je studententijd. Ja. Hoe zit het met die Jaguar die jij een blauwe maandag hebt gehad? Ja, het was ook een blauwe Jaguar. ja, dat was wel een beetje een miskoop. Maar, eigenlijk had je 2 auto's voor het geld van 1, toch? Nee, ja, hij was super mooi en ik had hem ook gedetailed. Echt een mooi ding. Maar hij was aan de onderkant echt zo rot als maar kan. Niet normaal. Op een gegeven moment had ik weggebracht voor een beurt. En die garagist zei, ik wil dat je even langskomt. Want ik wil je iets laten zien. Nou, ik was er. Hij pakte de schroevendraaier en hij steekt zo met die schroevendraaier. Wop!
door het bodem. En vervolgens trekt hij het dorpel in zijn geheel uit die auto. Dat was namelijk geen dorpel, dat was een soort aluminium strip die ze helemaal dicht hadden gekliederd met, hoe noem je dat? Peurschuim? Nee, maar zoiets. En toen, dat moet ik zeggen, heel vakkundig hebben gespoten. En mijn fout was natuurlijk dat ik veel te oppervlakkig gekeken heb aan de onderkant van de auto of dat in orde was. En jij dan? Ja, ik... Ik schat jou in op een ribbel eentje. Als miskoop? Ja. Nee man, ik heb wel een eend gehad. Het was geen ribbel eend helaas. Maar die heb ik met winst weten door te verkopen. Oh, terwijl er echt gaten met de grootte van een Rijksdaal erin zaten in de bodem. Maar ja, mijn grootste fout is dat ik ook 3 nieuwe auto's heb gereden. En daar heb ik denk ik 15.000 euro op afgeschreven. Oh, na 2 jaar kocht ik er dan weer een ander. Ja, jij bent echt van de centen natuurlijk. Ja. Hè? Ik kijk er wel naar en dan kom ik altijd tot de conclusie dat ik aan de onderkant van de markt moet shoppen. Sindsdien koop ik jong gebruikt. Je moet aan de onderkant van de markt gaan shoppen, zoals ik. Ja, leuk. Ja. Dan kun je nog eens wat peurs gaan. We hebben heel veel occasion tests op de website staan. Uit je kokenboog trekken. Nee, we hebben heel veel occasion tests. En daar staat de mening van de wegenwacht staat in elke occasion test. Ik geef het jullie maar even mee. Nou, we lopen al een beetje tegen het eind van de Q&A. Ik heb nog een paar vragen. Steven Bults, 2280, die vraagt: hoe kiezen jullie wie in welke auto rijdt bij een dubbeltest? Nou ja... Moet misschien eerst even uitleggen hoe we die auto's kiezen. Nou, dat is vrij eenvoudig. Als er een nieuw model verschijnt, dan behandelen we de auto aan zich. En we proberen hem ook nog later te testen tegen een belangrijke concurrent. Ja. En dan kijk ik altijd, en ik weet niet hoe jij dat doet, maar zo doe ik het in ieder geval. Ik kijk naar de pk's. Ja, ik kijk of jij met een bepaalde auto hebt gereden of ik. Ja. En dan verdedig ik dus per definitie de andere auto. Rechtdoor. Om te zorgen dat we gewoon een evenwichtig beeld hebben. Ja, want we rijden allebei met beide auto's om een goed beeld te krijgen. Ja, dat is het belangrijkste. Maar voor de camera is het dan leuk dat als ik de introductie heb gedaan van, nou, schiet mij nu een auto te winnen, de Smart Hashtag One. Dat dan bij de dubbeltest wissen die auto juist verdedigt. En zo andersom ook. Ja. Een vraag die daarop aansluit, de Haan Menno 2110, die vraagt: zijn jullie volledig transparant in jullie mening of zit hier toch enige invloed van een fabrikant in? Zijn jullie dus een beetje afhankelijk, bijvoorbeeld omdat jullie anders geen voertuigen krijgen? Wat had Ford ook weer gezegd dat we mochten antwoorden op zo'n vraag? Ja, we mochten een paar dingen niet zeggen, hè, over deze auto ook. Nee, wij zijn volledig transparant in wat wij doen en wat we zeggen. We nemen ook geen blad voor de mond. Wordt ons ook niet altijd in dank afgenomen, maar we blijven wij bij wat we gezegd hebben. Want we zorgen wel altijd dat wat we zeggen, dat klopt. Als wij in het buitenland een auto mogen rijden, dan worden we uitgenodigd door de industrie. Even een concreet voorbeeld, er is een Volvo-introductie in Malaga. Dan nodigt Volvo ons uit, die betalen ook ons ticket. En die betalen ons eten en die betalen ons hotel. Dat is niet alleen voor ons, dan zitten we in een gezelschap van meerdere journalisten. Vaak ook uit meerdere landen. We worden zeg maar ingevlogen. Waarom? Zij willen heel graag die publiciteit hebben, snap ik. Wij willen heel graag die publiciteit kunnen maken. Alleen, wij gaan vervolgens doen wat wij doen. Als een auto slecht is, vertellen we dat. Een fabrikant krijgt ook niet eerst de video te zien voordat wij hem gaan op YouTube zetten. Zij mogen daar geen commentaar op leveren. Ze mogen een commentaar leveren, maar dan zeggen we ja en daar doen we niks mee. Het is volledig transparant. Zou ook niet anders kunnen, hè? Want we zijn van de ANWB. We zijn het gewoon aan onze stand verplicht. En dan de laatste vraag, Buma. Die wordt gesteld door Fumblen. En die zegt: zien jullie elkaar ook buiten het werk? Nee! Nou Wisse, dat was hem. Onze eerste Q&A-video. Nou, ik vond hem leuk, moet ik zeggen. Ik vond het echt leuk. Mocht je nou videofragmenten net voorbij hebben zien komen, waarvan je denkt, hé, die ken ik helemaal niet. Ze staan nog allemaal online. Abonneer je even, dan kan je in elk geval in de toekomst nooit meer een video van ons missen. En je kan natuurlijk die andere fragmenten nog even lekker terugkijken. Vond je dit nou een leuke video? Geef ons dan even een duimpje, dat vinden wij dan weer leuk. En heel belangrijk, stem op ons, hè, voor de laatste, dat we in de finale komen van de televizierster. Dat is toch wel even een ding. Dat gaat namelijk nu weer spelen, want de vakantie is voorbij. Dit is de laatste ronde, dus alsjeblieft, stem op ons. Dat vinden wij super gaaf, want we vinden het ook wel heel gaaf dat jullie ons genomineerd hebben. De link staat bovenaan de comments. Mocht je nou toch nog een vraag hebben,
laat die dan achter in de comments onder deze video. En misschien maken we dan nog wel een Q&A video. Dat kan ik me haast niet voorstellen. Ze hebben ons toch behoorlijk blootgegeven. Ja, maar toch niet helemaal, Buma. Chrisse, ik snap dat je zo'n EV misschien wat verstandig vindt, ja, maar dit is wel weer het andere uiterste, hè? We hadden toch een vraag gekregen over hoe transparant we zijn? Nou, zo transparant zijn we nou. Of trap ik nou een open deur in? Of vier? Mm-hmm.